Zeeland maakt inhaalslag. Steeds meer woningen voor statushouders. Het is kleine ruimte, maar het is goed genoeg voor mij. Ik ben blij hier en ik ben veilig hier ook. En verder in deze uitzending. Kamervragen over Zeeuwse stikstofzones. Een auto piept als je niet op de weg let. Goedenavond. De Zeeuwse gemeenten zijn op de goede weg wat betreft het vinden van woningen voor statushouders. De laatste tijd lukt het veel gemeenten om aan de taakstelling van het Rijk te voldoen. Er is nog wel een achterstand uit het verleden. In totaal moeten er nog 174 mensen met een verblijfsvergunning een woning krijgen. Maar ook die wachtlijst wordt langzaamaan weggewerkt. Sinds 3 maanden heeft Ammar uit Syrië een plekje voor zichzelf in een gedeeld pand in de binnenstad van Middelburg. Welkom in mijn paradijs. Hier de tafel waar ik eet. En hier ik heb mijn kleine mooie koken. In afwachting van een verblijfsvergunning woonde hij meer dan 2 jaar lang in de noodopvangstudio A58 in Middelburg. Ik woon daar in container samen met 3 andere mensen. En op een hal samen met de 200 mensen. Geen privacy. Jij moet wachten op de rij om naar de wc te gaan of naar de douche. Mensen vragen mij, waar woon je, Ammar? Ik zeg, ik woon in de hel, de noodopvang. Maar nu mensen vragen mij, Ammar, ben jij weg van de hel? Ik zeg, ja zeker, ik kwam naar de paradijs nu. Ieder half jaar krijgen de gemeenten van de overheid een taakstelling. Dat is hoeveel mensen met een verblijfsvergunning in die gemeente een woning moeten krijgen. In 2024 kostte dat veel moeite. Behalve Goes liepen alle Zeeuwse gemeenten toen een behoorlijke achterstand op, die ze nu nog steeds aan het wegwerken zijn. Maar halverwege 2026 staat Goes in de plus. Nou, in Goes gaat het met name vooral zo goed omdat wij een hele goede samenwerking hebben met Beverland Wonen. Dat we eigenlijk ook heel erg proactief werken. Dus al voordat de vraag er eigenlijk is, al zorgen dat er voldoende overlegmomenten zijn en dat we met elkaar afstemmen van nou, als er een vraag komt, wat doen we dan? Welke ruimte hebben we? Waar zien we mogelijkheden? Dus het zit er vooral vooruit werken. Maar ook wij kennen gewoon, net als alle andere gemeenten, echt wel onze grote worstelingen om toch aan die taakstelling te voldoen. In Goes lukt het om alle statushouders onder te brengen in gewone huurhuizen. In gemeenten waar dat niet lukt, wordt soms naar andere oplossingen gezocht. Zoals tijdelijke flexwoningen, doorstroomlocaties of gedeelde panden, zoals die waar Ammar woont. In het uiterste geval huurt het COA soms hotelkamers om ruimte te maken in de volle opvangcentra. In de gemeente Schouwen-Duiveland bijvoorbeeld, waar de achterstand op die taakstelling op dit moment groot is. Het komt dat wij op Schouwen-Duiveland eerst een krimpregio waren en we geen nieuwe woningen mochten bouwen. Toen met Samara en toen konden we uiteindelijk gaan bouwen en toen liepen we tegen stikstofproblemen aan. Zoals bijvoorbeeld in Renesse, daar gaat een heel project van 120 woningen niet door vanwege stikstof. En nu hebben we dan eindelijk de omslag gemaakt naar Bruinisse, Zierikzee en andere. En die komen nu in productie. En nu komt er genoeg ruimte voor iedereen. Hè? Want het is natuurlijk, het woningtekort is niet alleen voor statushouders, maar vooral ook voor alle andere mensen is een woningtekort. En daar is de statushoudersgroep er één van. De achterstand wordt langzaamaan ingehaald dus. In totaal wachten in Zeeland nog 174 mensen met een verblijfsvergunning op een eigen woning, bovenop die nieuwe taakstellingen vanuit de overheid. En hierboven op dit mooie trap, ik heb mijn slaapkamer. Het is kleine ruimte, maar het is goed genoeg voor mij. Ik ben blij hier en ik ben veilig hier ook. Ik ben vrij ook hier. Eind volgend jaar hoopt ook Schouwen-Duiveland genoeg woningen te hebben voor mensen zoals Ammar. Er is toch een Pride-boot tijdens de havendagen in Zierikzee komend weekend. Eerder was de boot, die de acceptatie van queers moet vergroten, niet welkom. Het zou voor te veel discussie zorgen, vond de organisatie. Nu is afgesproken dat de Pride-boot aankomt voordat de officiële tocht met kotters begint. Het CDA heeft kamervragen gesteld over de stikstofzones in Zeeland, naar aanleiding van berichtgeving van Omroep Zeeland. Boerenorganisatie ZLTO betoogt daarin dat er van de 7 stikstofgebieden die het kabinet heeft aangewezen, bij 5 helemaal geen problemen zijn. Het CDA wil weten hoe dat kan en welke criteria er gebruikt zijn. Voor boeren in een straal van 500 meter rond die gebieden dreigen forse maatregelen, zoals het verminderen van de veestapel of verhuizen.
Een groepje vrijwilligers geeft al heel de zomer water aan jonge boompjes in het Klinkse bos. De afgelopen jaren zijn hier veel loofbomen geplant die beter bestand moeten zijn tegen de droogte. Maar dat zijn ze als ze jong zijn nog niet en dus is er regelmatig een flinke scheut water nodig. Ook nu het sinds een paar dagen regent. Als je de bovenlaag een beetje wegschrapt, ja, dan is alleen de eerste halve centimeter is vochtig en daarna is het nog heel droog. En ja, die boompjes en die struikjes die worden toch al op 20, 30 centimeter diepte. Dus eer dat weinige regenwater wat tot nog toe gevallen is bij die wortels komt, ja, dat schiet nog niet op. Dus we geven toch nog een laatste push, zodat ze hopelijk dit seizoen redden. De vrijwilligers doen dit nog 2 weken, daarna hangt het af van de weersverwachting. Nieuwe auto's die in de EU verkocht worden, hebben sinds juli een veiligheidssysteem om te controleren of de bestuurder zijn ogen op de weg houdt en niet afgeleid is. Dat moet alles veiliger maken. Maar het leidt hier en daar ook tot wat frustratie. De tijd van instappen en wegrijden zonder bliepjes en waarschuwingen is voorbij. Het nieuwe veiligheidssysteem volgt je gezicht en je ogen om te kijken of jij niet met andere dingen bezig bent tijdens het rijden. We hebben hier dan de binnenspiegel, daar kijk je zelf ook regelmatig in. Maar daaronder zit hier een uitsparing met echt een cameralens. En dat is de lens die je dus in de gaten houdt. Dus als ik vooruit zit en ik kijk vooruit naar mijn medeweggebruikers en ik kijk bijvoorbeeld even naar mijn bijrijdersstoel om mijn telefoon te pakken, mijn oplader te pakken, dan zie ik deze camera dat mijn ogen van de weg af zijn. En krijg ik voor in het display een melding te zien met een oogje, wegkijken geregistreerd, samen met een geluidsnotificatie. En zo krijg je dat keer op keer, elke keer als we wegkijken, geeft de auto die melding. Dat duurde ook niet heel lang. Toch werkt het nieuwe systeem nog niet vlekkeloos. De een die kan wat makkelijker leven met het feit dat ze het uit kunnen zetten. En voor de ander is het echt problematisch. Omdat wanneer de klant bijvoorbeeld vooruit kijkt en wat dikkere oogleden heeft en de ogen dus wat minder zichtbaar zijn voor de camera, dat die daar gevoeliger op reageert. En dus ook gewoon bij het recht uitkijken aanslaat. En dat is frustrerend. De veiligheidssystemen zijn wel gemakkelijk uit te zetten via het scherm. Is dat dan niet een beetje zijn punt als je het ook allemaal uit kan zetten? Dat mist een beetje zijn doel. Anderzijds is het wel zo, op het moment dat het niet uit kan en het werkt nog niet 100%, dan wordt het alleen maar vervelender. De nieuwe systemen halen wel het plezier weg van het autorijden, vindt Hollé. Iets waar autojournalist en oldtimerliefhebber Rob Strating het mee eens is. Ik test ook nieuwe auto's, dus ik ben helemaal op de hoogte van die systemen. Maar ik stap nog met heel veel plezier in mijn 35 jaar oude Mercedes, omdat daar hoor je alleen de motor en je hoeft voor de rest niets te doen. Je hoort geen piepjes en hij gaat niet zelf in de remmen, dat doe ik als het nodig is. Dus ik geniet nog steeds van auto's met een ziel. Wat uw auto misschien mist zijn al die veiligheidssystemen. Is dat erg? Nee, dat is niet erg, maar je moet wel daarmee rekening houden. Je moet, zo heb ik ook leren autorijden natuurlijk. Ik moet bewust auto blijven rijden en me niet laten afleiden. En die systemen zijn ervoor gemaakt omdat mensen zich heel gemakkelijk laten afleiden. Of door een scherm, of door een telefoon, of door wat voor elektronica dan ook. Ze laten zich afleiden en dat doe ik dus bewust niet. Toch kunnen we er niet omheen. De nieuwe veiligheidsmaatregelen zijn een blijvertje die in de toekomst mogelijk nog strenger worden. Ja, ook vandaag bleef het niet droog. Het was 21 graden bij een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. En ook morgen vallen meerdere buien met kans op onweer. Lokaal kan er veel regen vallen. Morgen is het Zeeuws kampioenschap ringrijden. En dat kun je de hele dag volgen bij ons. Vanaf 7:30 ochtends via de Visual Radio uitzendingen. Om 5:00 en 5:30 heb je wel gewoon Zeeland Nu. Maar vanaf 5:45 begint een speciale live-uitzending met de finale van het ringrijden. Gepresenteerd door Jan-Jaap Corré en Tom Druppers. Voor nu, fijne avond.